Zodra je goed, nou ja, dan lijkt het meer rest als maaitijd. En het simmerwaar, nou, daar moeten we nog even op wachten. En het komende weekend ziet er wel beter uit, maar hegere temperaturen. Joen en vannacht eerst nog een aantal buien, misschien wel met kans op tongen, maar vannacht buien het al, kleert het meer op, 24 graden. De wind mag er wijzen uit het noordwesten maar matig en krachtig. De krachtige wind natuurlijk in het kust- en waardgebied en misschien in het waardgebied wel bij vlagen kreft zo'n, wat ze een huddewind. En dan morgen. Ja, de vroor het net volle. Nou ja, we hebben wat eerst nog een aantal buien of buikjes, maar in de midden komt de zinnen er aardig bij. En de temperaturen binnen 10 gelegen voor deze tijd van het hier al bij 12 graden. Ja, en verder de wind nog altijd nu het noordwesten waait. Kustgebied krachtig, 4,6, maar in het waardgebied bij vlagen eerst nog. Misschien wel de kreftzone, een huddewind dus. En dan terug naar de orendagen, het vooruitzicht. Allereerst onze hemelveert. Een droge dag, dat is positief. Maar de zinnen erbij is ik positief. Maar de temperatuur wil net. Het blijft koud voor de tijd van het hier, maar zo'n 13 graden. Ik op vrijdag net echt hege temperaturen. Buiken, zinnen, 14 graden. Op sneeuw lijkt het beter. 17 graden als temperatuur. Maar ik een paar buien of buikjes. De zinnen komt er sneeuw niet bij. En ik denk dat we snel uitkomen om het bij de 18 en 20 graden. Maar dan zullen we het morgen weer even doen. Dus we moeten morgen weer even in het waarsje.